Hallehosper is een van de vrijwilligers die het hem al jarenlang inspant voor het Tjerkje van Broek. De plaatsing van een nieuw wargel of nieuwe brandschilderde ruten, de Broekste Tjerkengemeenschap regelt het alle jaren zelfs. De mogelijke verkoop van het gebouw komt dan ook het aan. Wat doet dat met jou? Nou, dat ik hier net meer functioneren kan, dat ik dus net kom. Dat is voor u net op te brengen. Wij hebben zo ongelooflijke tijden tussen. En wij hebben iets in het Tjerken bij het dorp bij de Tjerken. Maar ook de Tjerken van Broek had te krijgen met krimp en minder Tjerkengongers bezut ook minder yield. Het onderhoud van het gebouw kostte de protestante gemeente op een jaar goed €20.000 in het jaar. Op lange termijn zou dat net uitkennen. De stichting Freun van de Broekse Tjerken had derlijk wel een oplossing voor voen. Het dorp is in staat om met yield en met vrijwilligers de Tjerken in stand te houden. Dus dan kost het de PKN helemaal niks. En buiten dat is er nog een mogelijkheid om het yield wat voor Broek bestemd is, met erfenissen en dergelijke, om de Tjerken nog 20 jaar mee draaien te laten. Ja, dat verhaal ken ik ook. Maar ik heb geen handtekeningen gezien die dat voor lange termijn vastleggen. Dat is het probleem juist. Wij willen die Broeksters, de Broekster gemeenschap niet plagen en zeggen wij willen dat koet verkopen. Nee, wij kijken gewoon naar financieel beleid. De mogelijke keper, een ondernemer uit Broek, had tas zijn dat er alle ruimte bloedt voor Tjerkentjensten. Maar zal dat door de weken ook oren commerciële activiteiten houden. Ik denk dat het bij de grote massa net bekend is wat het Tjerkje betekent in de gemeenschap van Broek. En ze gaan wel eens voorbij aan het echt dorp werden. Dat mij een woord waren. En het Tjerkje hier besteedt van wij hebben een activiteit. Nou jongens, kom in Tjerkje toch dat. En dat vrezen we, of daar ben we zeker van, als het verkocht wordt, is dat voorbij. Ik begrijp dat ik zakelijk overkom. Ik ben ook wel een beetje zakelijk ingesteld, maar ik heb ook mijn emotie erbij. Maar als we niet ingrijpen in de kosten, zijn we op lange termijn geen kerk meer. En dat willen we niet. Binnen no en een jaar zal er een definitief besluit genomen worden over de verkoop van het Broekse Tjerkje.